Hij hiet een kaakje. En de groenteboer zei, du kist hem even snijden en dan uitleppelen. Maar kist ik de skill eat. Het had net heel veel smaak. Maar Een beetje ik sweet. wil wel. Beetje sweet. Het had wel de structuur een beetje van een tomaat. Iets minder papperig. Ken ik dit wel, joh? Stik nou even schutting. Oh, kijk maar erin. Net prouwen. Lekker. Een uur en 4 minuten. Goed zo, ja. Hoe laat ben we dan? Dus 4 minuten nu kwartier. 4 minuten nu een kwartier op en dat dan misschien 20 uur trein? Ja. Ja, 4 minuten nu een kwartier op trein, hoor. Dan is het lekker. Lekker. Wat krijgbaar? Ja. Oh, lekker. Dan ben ik ook goed samen. Oké. Ontza. Tot zo. Doei. Oh. Druk als de beppen nou samenvat. Doei. Doe. Eerst Oscar. Ik ben er nog.